Er zijn kijkers van dit kanaal die vinden dat collega Gert Wisse en ik een striktere rolverdeling zouden moeten hanteren. Wisse de funauto's en ik de wat meer, nou ja, verstandige personenwagens. Toen Ford belde om te vragen of we met een van hun modellen wilden rijden, ging ik er dan ook automatisch vanuit dat het een klus voor mij betrof. Wist ik veel? Laten we wel wezen, of Gert nu deze review had gemaakt of ik. Deze Ford GT is geen typische ANWB-auto. Verre van zelfs. Het is een sportwagen uit de buitencategorie. Gemaakt voor de happy few en voorbestemd om uit te groeien tot een legende. Van dit model hangen er afbeeldingen in jongenskamers. En dat is precies hoe Ford de GT bedoeld heeft. Ik ben een kind van de jaren 80. Bij mij hing er een poster van de Ferrari F40 boven mijn bed. En net als deze Ford was dat een racewagen voor de openbare weg. En dat was de auto ook aan te zien. Het interieur was bijzonder Spartaans en door het achterruitje kon je het motorblok al zien liggen. In het geval van de Ferrari was dat een 478 pk sterke V8, goed voor 575 Nm koppel. Deze GT heeft slechts een V6, maar wel eentje die 647 pk sterk is en maar liefst 746 Nm koppel levert. Ford is in 2017 begonnen met de productie van de GT en maakt ieder jaar een paar honderd exemplaren tot de fabricage in 2022 stopt. Er moeten dan 1350 stuks van de sportwagen zijn gemaakt. Dat is slechts een handje meer dan van de iconische Ferrari F40, waarbij de teller op 1311 exemplaren bleef steken. Toen de GT in 2017 op de markt verscheen, bedroeg het prijskaartje een niet misselijke €537.000. Inmiddels zijn we 4 jaar verder en zijn de eerste occasions verkrijgbaar. Maar daarvoor betaal je tussen de 1,2 en 1,8 miljoen euro. Dat maakt dit officieel de duurste testauto waar ik ooit mee heb gereden. Eentje bovendien die de importeur slechts WA verzekerd kreeg, juist vanwege die kolossale waarde. Maar goed jongens, dat heb ik allemaal voor jullie over. Oh. Ergens kan ik ook wel inkomen hoor, dat er kijkers zijn die liever zien dat Gert het dikke spul doet. Want Wisse heeft de gave om zijn ratio compleet uit te kunnen schakelen. Ja, ik kan dat dus niet. Ook achter het stuur van een supercar als deze Ford GT vallen me zaken op die me niet bevallen. Zoals het feit dat ik naar buiten toe ongeveer evenveel zicht heb als vanuit een integraalhelm. En het idee dat er heel veel knoppen die je normaal gesproken met schakelaars aan de stuurkolom zou bedienen, nu op het stuur zelf moet gebruiken. Zoals je richtingaanwijzers of je ruitenwissers. En dan zijn er nog de afmetingen van deze GT, want inclusief buitenspiegels is hij 2,23 meter breed. Dat zijn exact dezelfde afmetingen als van de Ram 1500 T-Rex, waar Gert en ik laatst mee hebben gereden. Niet heel handig. En dan zul je misschien denken, ja, maar daar gaat het bij zo'n auto toch helemaal niet om? En ten dele heb je gelijk. Maar stel nou dat je het geld hebt liggen om zo'n Ford aan te schaffen, dan moet je ook maar net een circuit in je tuin kunnen aanleggen. En als dat niet gaat, dan zul je toch in je GT je tussen het gewone verkeer moeten begeven om naar een racebaan toe te rijden. En ik kan je nu uit eigen ervaring vertellen, 1 keer straatje keren en je bent 5 jaar ouder. Dit soort bijzondere ontmoetingen dienen zich nooit maanden van tevoren aan. In ons geval zat er nog geen 24 uur tussen het telefoontje van Ford en de opnames van deze video. Die vonden daardoor noodgedwongen plaats in het hart van de zomervakantie op de eerste mooie dag na een langdurige periode met wisselvallig weer. Op de enige plek waar je in ons land nog een beetje leuk kunt autorijden, op dijkwegen als deze, waren we dus bij lange na niet de enige. Maar ik vrees dat dat de praktijk is voor veel Nederlandse sportwagen-eigenaren. De pret duurt doorgaans zo lang als jouw auto nodig heeft om van 0 naar 100 km per uur te accelereren. In het geval van de Ford GT duurt dat niet heel lang. De Amerikanen geven alleen de sprinttijd op zoals zij die bijhouden, dus van 0 naar 60 mijl, dat is omgerekend zo'n 96 km per uur.
En daar heeft de GT 2,8 seconden voor nodig. Het voelt alsof je iemand heel boos hebt gemaakt. Wat een geweld. Maar tegelijkertijd is het niet eens zo'n hele gemene duw in je rug. Hij accelereert eigenlijk vooral met daadkracht. Hij wil heel hard vooruit. En dat kan hij ook. Ja, wat kan ik zeggen? Weet je, het is op en top een circuitauto. Dus alle verfijning is het raam uit. Geluid is overal. Dus als je met deze auto een groot stuk gaat rijden, dan denk ik dat je hem verfoeit. Je voelt alles in je handen, in je kont. De besturing is ragfijn. Ja, het is een fantastisch apparaat. Maar toch vooral op het circuit. Kijk maar naar de rijstanden die erop zitten. Dat zijn er, ik weet niet hoeveel, maar je kan er eigenlijk maar 2 gebruiken op de openbare weg. Want zet ik hem nou in track mode, dan verandert de GT zoals Kit dat vroeger deed in Knight Rider, wanneer Michael Knight de Super Pursuit mode inschakelde. Ja, ik ben een kind van de jaren 80, hè. Ik schakel nu met de hand, maar in principe ligt er een 7-traps automaat met dubbele koppeling in deze auto. En ja, die werkt gewoon voorspoedig. Die geeft eigenlijk nog dat ene beetje comfort wat je voor de rest volledig mist in deze auto. Het is met de bravoure overigens wel meteen gedaan zodra je een verkeersdrempel tegenkomt. Want dan moet je nagenoeg stapvoets gaan rijden om te voorkomen dat je met de buik van de GT over de drempels raapt. Koolstofvezel en aluminium. Dat zijn de belangrijkste bouwmaterialen van deze Ford GT. Om hun supercar zo snel mogelijk te maken, mocht er van de ingenieurs niks aan boord zijn dat onnodig gewicht met zich meebrengt. Een aanvullende veiligheidsuitrusting ontbreekt daarom. De kofferbak heeft de afmetingen van een dashboardkastje en de stoelen zijn niet verstelbaar. In plaats daarvan kun je met een koordje de pedalenset verschuiven. Nu heb ik bepaald geen coureurspostuur en dus kan het geen verbazing wekken dat ik niet rechtop kan zitten achter het stuur van de GT. Maar ja, wat verwacht je dan ook van een sportwagen die even hoog is als mijn 4-jarige dochter? Zet je zo'n GT nou tussen een Fiesta, een Puma en een Focus, ja, dan is zo'n GT toch een beetje een vreemde eend in de bijt. Maar de spectaculaire Ford heeft zijn eigen historie, eentje die terugvoert tot aan de jaren 60. Op dat moment heeft Ford tevergeefs geprobeerd om Ferrari in te lijven. En uit rancune hebben ze toen een legendarische sport- en straatauto ontwikkeld. In 2004 werd dat model nieuw leven ingeblazen en in 2016 opnieuw. Met zo'n staat van dienst mag je als fabrikant ook wel een paar eisen aan je klanten stellen. En dat doet Ford dan ook, want de loterij winnen is niet voldoende om een GT aan te kunnen schaffen. Je zal een brief moeten schrijven naar de fabrikant waarin je aangeeft waarom jij in aanmerking komt om een auto als deze te kunnen kopen. En daarbij helpt het als je al een paar bijzondere Fords bezit of op social media over een imposante schare volgers beschikt. Maar de belangrijkste eis die Ford aan potentiële eigenaren van deze GT stelt, is dat de auto wordt gebruikt waarvoor die is ontwikkeld. En dat is om mee te rijden. Want Ford heeft niets aan een uithangbord als het achter een dichte garagedeur geparkeerd staat. Ook al is de GT op die manier vermoedelijk wel een stuk eenvoudiger te verzekeren.